Max hier, het is de laatste dag van de Sixpack in 10 dagen zonder gym challenge. Het zit erop, het was pittig, maar we hebben het overleefd en het resultaat is knijtergaaf. Dus ik ga je nu meenemen naar het eindresultaat. Blijf zeker nog even kijken. De challenge zit erop, het was gaaf, het was zwaar, maar het eindresultaat was het echt waard. We hebben hard gewerkt de afgelopen 10 dagen, alles bijgehouden, we hebben het schema zo simpel mogelijk geprobeerd te houden en je hebt gezien wat het opgeleverd heeft. Het doel van deze challenge was eigenlijk om te laten zien hoe kan je in 10 dagen zo strak mogelijk worden met zo min mogelijk moeilijkheden. Dus we hebben een heel simpel trainingsschema gemaakt, we hebben een heel simpel voedingsschema gehanteerd waar best wel wat vrijheid in zit, maar gewoon de basisrichtlijnen waar ik aan moest voldoen. Het was wel pittig, ik heb heel veel honger gehad. Ook bij de training, ik heb het niet altijd lekker gevoeld. Ik heb echt wel een uitputtende tijd gehad, maar we hebben het gedaan. Nu wil ik wel graag benadrukken, gewoon voor de realiteit, dat het niet ideaal is om dit op de lange termijn vast te houden. Als je dit op de lange termijn wil vasthouden, zouden we normaal gesproken met iemand hier iets langer vooruit trekken, een week of drie. We zijn nu best wel extreem gegaan voor de challenge. Alleen het gevaar is nu, doordat ik nu heel weinig gegeten heb, heel veel honger heb gekregen, heel veel zin in ongezonde dingen, dat je vaak ziet dat je daarna helemaal losgaat. En dan ben je binnen no time weer terug bij af. En dat is wat je dus niet wil. Dus dat is wat ik je echt op het hart wil drukken. Zie dit als iets tijdelijks, zie dit als een gave challenge. Stagnaties, hoe ga je daarmee om? Als je honger hebt, hoe ga je daarmee om? We hebben daar zat tips voor gegeven de afgelopen dagen. Denk aan bijvoorbeeld aardappelen eten. Denk aan die watershake maken. Denk aan veel eiwitten eten. Dat zijn allemaal dingen die dit net wat makkelijker hebben gemaakt, wat draaglijk hebben gemaakt. Want alles waar ik nu tegenaan ben gelopen, loop jij waarschijnlijk ook tegenaan. Dat je een keer blijft hangen, dat je een keer omhoog schiet. Maar zorg dat je het eindresultaat in zicht blijft houden als je iets als dit doet. Het maakt niet uit als je een keer een hiccup hebt onderweg. Je ziet wat het uiteindelijk in 10 dagen heeft gebracht. Dus dit was de challenge. Het was pittig, het was tof. Het is gaaf voor tijdelijk. Voor de lange termijn zouden we het anders doen. Maar het was een gave challenge. We gaan zeker meer van deze challenges doen. Dus als jij op de hoogte wil blijven van de nieuwe uitdagingen, blijf kijken, want er gaan er zeker meer komen.